Fjouwerjelien kochten ondernemers Jaap Holverda en Gerry Haasma het oude postkantoor van Burgum. Er binnen doe al 5 appartementen inbouwd. Er komen nu nog eens 3 appartementen bij. En er komt een nieuwe winkel in. Holverda en Haasma willen de oude elementen van het postkantoor graag behouden. Deze tegels hebben we weer omgevonden. Dat wisten we net dat niet ziet. We laten de oude elementen zo vol mogelijk uit het kind zitten. En ja, eigenlijk alles. Zelfs de kluis laten we erin zitten. De brievenbus laten we erin zitten. En ook de tegels in dit kamertje blijven zitten. Doet ondernemers Fjouwerjelien de kans kregen om het gebouw te keepjen en ze net bot twijfelen. Wij hebben dit gekocht omdat wij sowieso dit een heel mooi pand vinden. Het is een van de mooiste gebouwen van Burgum, vind ik zelf. Dus we proberen dat het gebouw nog, het is nu 120 jaar oud, dus we hopen dat het nog heel lang staan blijft. De man heeft inspelen op de grote vraag naar wegruimte. Uiteraard proberen we de patiënten nog aan te houden, maar het is voor iedereen een uitdaging. Wij proberen een mooi gebouw in Burgum te houden en we proberen de patiënten nog te houden, maar dat voorlopig is dat nog net onder orde. De winkel gaat begin februari open en de appartementen moeten met de bouwvak klaar wezen.